Wat ben je betierd? Ja, een prachtig mooi moment om voor te gaan. Genieten van de opkomende zinnen. Aanst even varen naar een plaat. Misschien ben er nog wat zeehoen. Dat lijkt mij een heel moment om voor te gaan. Ben je hem al wekker, jongens? Ja. Ja? Best wel lang. Ja. Heb je hem al een beetje slipt, Justine? Ja. Een keer per ook geslipt. Maar het is wel heel betierd. Ja. Weer. Oh, het maakt het je hem niks uit. Nee. Dat is een volle. Je bent net op stap geweest, Justine. Nee. Nee. Maar vind je hem te spannend? Nee. Best wel leuk. Lijkt mij. We doen best wel regelmatig van dit soort droegvaltochten met gezelschapje. Werk ik een heel veel jaren met de Waddenvereniging. En dan komt erachter dat het gewoon een prachtig mooi stukje natuurgebied is. En om daar die training op te doen. Dan doen we eerst klaar, zetten we erin. Het is heel bijzonder om hier te trainen. Je hebt een unieke dojo trainingszaal heb je tot je beschikking. Je staat op de bodem van de Waddenzee. En het mooie is natuurlijk dat hij verschenen is en dat hij straks weer verdwijnt samen met ons. Handje mee, 20 stuks. Het gaat niet om de trainingsduur, het gaat ook niet om de trainingsintensiteit. Het gaat erom dat we iets moeten afzien. Het weer is wel mooi, maar het water is fris. Maar zo zwaar. Ja, hè? Ja, zeker. Maar jullie doen dit vrijwillig? Ja. Oh, wachten. Wachten. Ja, dit is super cool. We hebben uiteindelijk altijd training in Grauw op een mooie kunstgrasveld. Alleen Kees heeft iets vrij om een keer op de Waddenzee te trainen. Nou, en ik denk dat dit een korfbalprimeur is. Super vet, echt super tof. Hoe gaat het nou? Slecht. Ja? Ja, ik heb zeer vinger. Waarom? En het is koud. Dan moest nog even rennen, dan is het warm. Ja. Ja, toch? Dat is een kansloos dit. Echt best koud. Het valt best mooi hoor. Het is maar een graad of zo'n of zo. Hè? Prima te doen. Je hebt er nog wel eens kick in. Ja, het is nou een beetje begint wat lekker ook, maar voor de rest gaat het prima. Voor het profiel alleen en net meer. Dat is toch geen mietje, hè? Nee, ik ben net gauw een beetje, maar het is nou echt heel erg koud. Nee, maar de meesten van karate, die bent wetrien. Ja, nou die heb ik gewoon even verstaan. Nee, is lekker hoor, als je er eenmaal in bent geweest. Ja, serieus. Dat is echt zo. Is wel voor bikkels, toch? Ja, dat is het zeker. Watjes kunnen het niet. Oh, jasser. Nog zwemmen? Nee, dat denk ik net. Nee. Straks lekker de boord in, verwarming huigen en dan naar huis.